Je hebt gedroomd. Moet je serretje, maar zeker. Nog eentje, ik moet dadelijk toch draaien. Ja. Ah, dankjewel. Dankjewel, Radeke. Jij leert mij nog roken, jij. Hè? Jij leert mij nog roken. Ja. Ik rook het meeste hier. Ja. Ja. Ja, hij valt weg, jongens. Hij valt weg. Slechte verbinding. Slechte verbinding. Oh, gemakkelijk. Hè? Ja, gemakkelijk. Ja, maar ik wil het juist niet. Slecht voor mijn longen. Oh, ben toch gek. Daar waar ik al lang door. Ja, vader. Dat is echt slecht voor mijn longen. Ja. Nou ben ik op... Ja, je bent op tijd. Mm. Ik viel naar de weg. Roken is slecht voor mijn longen, zegt hij. Ja, dat is ook. Ja. Maar hij zet me weer aan het roken hier. Hè, vader? Ja. Hij zet me weer aan het roken, hè? Oh, Rick, ik rook al meer dan 70 jaar. En ik leef nog. Ja. Hij leeft nog, ja. Hij leeft nog, kijk hem daar zitten. Hij blaast ook nog. Ach, ja, dat is het. Vader, God. Zo oud wil ik toch niet worden? Nee. Ja, dat wil ik ook niet, maar ik ben toch wel geworden. Ja, maar vader, toch zo? Nee. Opaatje. Ik ben zo goed gezond, alleen mijn been die. Ja, maar jouw been. Hé, hey, wat denk je, als ik een half uur loop, heb ik het ook in mijn been. Ja. Ja. Mm-hmm. Maar je hebt toch ook een ees gehad? Ja, die heb ik ook, maar pap leert me weer ook hier. Ja, elke keer als ik bij pap kom, dan zegt hij Marietje, schatje. Ja. En dan rook ik mee, hè. Okay. Ik heb mijn ees gehad, hé. Hey. Hé, hey. Ja, die rook ik toch het liefst. Van roken gaat het niet dood. Nee, van roken gaat het niet dood, maar mijn longen, vader, als ik veel rook, dan hoest ik. Ja? Ja, ja, ja. Dus je merkt wel het verschil, hoor. Tussen een e-sigaret of een gewoon sigaret. En ik heb meer lucht. Ja. Maar als ik bij jou ben geweest, heb ik geen lucht meer. Oh, god. Ja, toch. Ik kom toch buiten. Oh ja. Toch lucht. Ja, dat is ook wel, vader. Gewoon deur blijven dampen, jij. Ja. Ik en niet, jij. Jij hoeft niet meer te stoppen. Ja. Nee. Vooral met dit weer word je zeker loom in je benen. Ja, dat is zeker. Mm. Dus vader, die klaagt over zijn beentjes. Je moet hem door de winkel zien gaan. Mm. Dat is net een kiewiet. Ja. Dus jongen, ik moet rennen achter jou. Ik weet. Hè? Ik vind het wel goed. Vader, ik moet altijd rennen achter jou. Ja? Ja. Ineens ben ik weg. Juts. Weg. Dus dan ben ik klaar. Als je niet rookt, gaat ook dood. Dat klopt. Dat is zeker. Ja. Ja, of niet, pap? Eens kijken, die rookt al meer dan 70 jaar. Wat? Langer? Langer. Ik denk wel 80, volgens mij. Hij stiekem gerookt toen ik 4 jaar oud was, of niet? Nee. Wat, nee? Nou, een jaar of 10. Toen, ja, ik ook. Ik was ook 10 jaar, vader. Rookte ik stiekem. Weet je nog dat mijn vingers altijd geel waren? Ja. Ja. He, en dat jullie zeggen, ja, dat was stiekem ook. Nee! Nee! Ach, vaderke. Ja. En jullie hebben me trouwens leren roken. Ja. Ik moest al het sigaret om naar boven brengen naar jullie naar bed. Ja, dat ja. Ja. Marieke zit, die stik met zijn sigaret aan en dan moest hij koffie hebben en een sigaret op bed, hè. Ja. Hij en zijn moeder. Ja. Maar ik was de enige die dat geren deed. Ja. Dus ik liep... Voordat ik de trap op was, of bij zijn bed, bij hun bed, had ik de sigaret al half op, hè, pap. Dus die hebben me leren roken, moet ik zeggen. Ja. Ja. Vader. Ja. Je hebt me leren fietsen, je hebt me leren breien, je hebt me leren roken. Ja. Alleen ik moest van de jongens af blijven, zei jij, toen ik ongesteld werd. Ja. Ja. Toen zei jij, je mag de jongens niet in de ogen kijken. Ja. Weet jij dat niet meer? Dat kan goed, ja. Lang liefst voor de beelden. Liefst voor beide. Ah, ik rook ook al 57 jaar. Gewoon deurdampen, Annie. Gewoon deurdampen. Ja. Ja. Ik rook ook hoor. Jazeker. Allemaal rokers hier, vader. Allemaal rokers, hè. Ja. Het zijn allemaal meerokers. Ja. We leven toch maar in een keer. Ja. Anders hebben we toch niks anders leven. Hè? Vaderke. Ja. Ja. En ook lompjes bij die put, weet je dat nog? Ja. Ja.
Ja, jongens. Hij wou een keer zijn eigen... Wat moet ik hebben, pap? Ik zeg, die gaan dadelijk ruur in de dingen. In de put? In de put. Ja, maar waarom had jij dat gedaan? Zomaar. Nee, je moet toch weglopen thuis? Ja. Hoe oud was je? Ja. Een jaar of 12. Ja. En toen deugde al niet. Put had hij zijn klompjes voor de put gezet. Dacht, hij moest zijn ouders laten denken dat hij verzorpen was. Ja. Dus die hebben zitten ruren in die put. Ja. En hij was weg. Ja. Hey, zo slim moet je zijn. Ja. Dus als ik weg wil, dan zet ik mijn schoenen langs kanaalwater. Ja. Dan gaan ze me zoeken. Ja. Oh. En dan zit ik ergens in het buitenland. Ja. Hey, dat is nog niet zo'n gek idee, vader. Nee, ik laat alles achter. Ik zet mijn slippers mooi bij de kanaal. Ja. En dan vinden ze het kanaal en dan vinden ze mijn slippers. En dan gaan ze de kanaal afdrukken. Ik rook. Ah, Nicoleke! Ah, mijn vriendinneke, kijk ook weer, hè? Ja, hè? Nee. Ja? Kan jij hier nog niet missen? Ach, vaderke toch. Je moest eens weten. Mm. Als koude pap. Mm. En appelenmoes. En die lust ik ook niet. Kom je nog? Oh, dat weet ik niet, prut, want ik krijg ook nog bezoek als het goed is, hè. Als het goed is, moet Miranda en Barry nog komen, hè. Mm. Ja, ja. Die wou op bezoek bij mij komen. Oh, ah, Kevin, vertel het, maar ik weet niet hoe laat. Dus misschien denk ik nog even kom. Missen jullie me dan? Ja. Daar, hè. Ja, dan kom ik daar wel naartoe. Ik heb nog een paar... Waar heb ik er nog? Een paar kroos? Mm. Nee, maar dat moeten mijn eigen schoenen zijn, Ricky. Ja, anders geloven ze niet dat ik daar ben die in de kanaal ligt. Ja. Ja. God, haar vader. Ja. Ja. Heel weer treppen roer, want ze missen mij. Ja. Maar dat was geen slecht idee. Nee. God. Dat moet ik toch ook eens doen. Nee, geen crocs, Ricky. Ik moet mijn eigen schoenen langs het kanaal zetten. Ja. Ah, Kneeltje. Zit bij je pap. Ja. Ja. Je hebt ze klompen voor de put gezet vroeger. En ik moet maar roken van hem. Hij zet me weer aan het roken hier. Ja. Straks lig ik weer te hoesten. Dan heb ik weer geen lucht. Ik ga mee. Oh, ga er mee in de put, Riekske. Riekske zet zijn schoenen ook al voor het kanaal. Riekske, wij doen samen onze schoenen voor het kanaal zetten. Ja. Ja, gewoon onze zoekenhond. En we nemen een t-shirtje mee. Ja. Of een kleedje. Zusje en een pap. Dat is een Kneeltje. Mm. Die zetten we voor het kanaal aan de grond zo'n suik en wij naaien er tussenuit naar het buitenland. Hé, hey, mooi idee. God, dat ik daar niet 10 jaar eerder op ben gekomen. Ja. Vader. God. Ja. Pleiten hier, jazeker, prut. Ja, en niemand die ons zoekt. We zijn gewoon verzopen. Ja. Zo werd de spap ook geflikt. Ze gingen hem zoeken en ja, ruren in de put. Toen dachten ze dat hij dood was. Ja. En waar ben je toen naartoe gegaan, vader? Want jij was toch maar een klein manneke toen de gerde flikte, hoor. Ja. Toen ben ik bij mensen terecht gekomen en de mogen blijven. Ah, en die waren wel lief voor jou? Ja. Ja? Ah. Hoe lang ben jij daar geweest? Daar ben ik toch een paar jaar geweest. Oh. En hoe ben ik in de klooster terecht gekomen dan? Eh? Hoe ben ik in de klooster terecht gekomen dan? Dat weet ik al niet meer. Nee. Hey Barry! Ah, doe Miranda de groeten. Ja, lieverd. Ja, zeker. Ik ben toch altijd een lieverd. Ik ben met pap oude verhalen uit de Slotentol, hè, pap? Mm. Maar we hebben een idee, Barry. Ja, ik gooi mijn slippers voor de sloot zetten. Voor de kanaal. Ja. Ja. Dan denken ze dat ik verzopen ben en dan gooi ik er naartoe. Ja. Groetjes aan je pa. Je krijgt de groeten, vader. Ja. Mm. Je krijgt de groeten hier van de mensen. Nou. Wat moet ik doen? Moet ik ze allemaal teruggeven? Ja. Allemaal terug? Ja. Ah, vaderke. Ja. Aha. Ja. Maar hoe ben je in het klooster gekomen dan? Dat weet ik zelf al niet meer. Ben je nog wel terug naar huis gegaan vanuit die mensen? Jij bent toen die klompjes weer dat putje zaten. Ben je weggelopen van huis? Ja. Toen was ik 12 jaar, zeg je. Ja. Toen ben je bij mensen terechtgekomen. Ja. En die hebben jou opgepakt. En die hebben mij opgepakt. Daar ben ik een paar jaar geweest. Ja. En
iets uitgevreten. Ook nog? Ja. Wat heb jij weer uitgevreten? Hm? Wat heb jij weer uitgevreten? Ik weet het zelf al niet meer. Verder. Dus jij deugde ook niet? Nee. Wel lief, ja, zeker lief. Toen ben ik in het klooster teruggekomen. Ja, en wie vond jou daar? Hè? Wie vond jou daar toen? Ja, met die meiden. Ja, weet ik dat niet meer. Tante Anna. Oh, dat kan wel. Die zag jou zitten, want daar had jij ook, dingen gemaakt, hè? Daar had jij leren lezen en schrijven, of ja. Niet? Ja. Zo, is maar goed, hè? Wat klooster goed fris. Hé, ja. Hey, Mesut. Ja. Ja, zit jij nog in Turkije? God. Maar vroeger... God, verdomme, ik begin ook nog te zeveren. Vroeger hadden ze toch ook het lucifer gesticht? Ja. Daar wou ook mijn jongen altijd inzetten. Ja. Als die niet luisterde. Ja. Als die niet luisterde, dan zie ik altijd... Jullie gaan naar het lucifer gesticht. Ja. Ja, ik weet nog niet of dat bestond. Bestond dat? Ik doe het niet. Oh, mijn lief. Dat nog niet. In stad Sivas. Oh, Werm? Is dat Werm, Muset? Ja, Ger, mijn pap kreeg alleen maar slaag. Kreeg jij slaag, pap, van jullie pap en jullie man? Nou, dat weet ik al even. Dat weet hij niet, mijn kneeltje, of hij slaag kreeg. Nee. Hij kreeg wel, ja, slabbertje moet ik hebben, ja. Godverdomme, heel mijn kleed weer. Nee, oh. Een slabbertje. Nee. Maar je moest wel onder in de bak slopen van de wagen, hè? Ja. Tussen de kleren, hadden straf. Ja, ja. Maar je naaide nog tussen? Ik naaide er tussen. Zou koek hebben gedaan, vader. Ja. Ja. Oh. Ja, daar duwden ze... Daar duwden ze mijn vroeger ook in. Jij hebt geen bak gekend, Kanelia. Ja. Ja. Was Kanelia, jij hebt geen bak gekend. Ik denk het ook. Nee. Was Kanelia, was er toen niet in die bak, hè, pap, met die wagens, die Tielse wagens? Nee. Ik nog wel. Maar ik heb er nooit in gezeten. Ja. Ik was al heel lief, hè, pap. Ik was de liefste eruit, of niet? Ik... Ja, opgesloten in de markt. Ja. Maar okay. Ik waren wel zo uit. Ja, hebben we dit gedaan? De benen nemen. De benen nemen. Hoeveel vaak heb jij de benen genomen, vader? Ja, dikwijls. Jawel, als ze allemaal dezelfde kleur eieren meebrachten. Oh ja, dat, maar dat was ons pap, hè? Ons pap die moest voor de eieren. En toen had hij een keer een zieke kip, of wat was dat? En die poes in de soep. Bij die boeren. Vader. Nee, in het lucifer gesticht. Ja, dat hebben we steeds gezegd. Toen bracht ik mijn jongen ook in, Kanelia. Ja. Oh, kijk maar nog. Oké, van niks dan. Ik en Piet hebben er ook wat uitgevreden. Oh, ja. Gij en oma Piet. Morgen ben jij er warm. Voor de kachel. Voor de kachel, ja. Toen geen kat in de soep. Germ, jij bent ook een dierenbul geweest, vader. Ja. Ja. Dat deden we samen. Ja, niet alleen. Vroeger waren ze zo, ons mam ook heel erg. Ja, dat klopt. Ja. Maar ons pap niet en ons mam. Nee. Ik heb één klap van een keer van ons pap gekregen. En dat was ook nog niet mijn schuld. Mijn zuster die rookte. Ja. En ik zeg het tegen ons thuis. Ja. Och, daar ging ze achterna. En volgens mij werd in de huisje vader wat spookte. Oh, ja. Dan had ik toch soms zo'n tussendeur met glas. Ja. Ja, en die Guus die zat me achterna met een... Dat was zo'n draadje van waar ze die kleren op deed hangen vroeger. Ja. En dat was zo'n... dat deed best pijn. En die boom achterna en die boom me slaan. En ik trok die deur dicht. En die Guus die liep dwars door het glas heen. Krijg ik de schuld dat ik die raam kapot had gemaakt. Ja. Ik heb litteken nog op mijn been staan. Ja. En dan komt dus Guus thuis en dan zegt ze... Pap, die vuile bielmus die wil mijn vrouwen. Ja, ze min mag roken, zit hij. En ik kreeg ze. Tjonge, jongen. Vergeet ik nooit meer. Omdat die romp kapot was. Ja, God. Maar wij hebben wel respect. De jeugd van nu weet niet wat respect... Dat klopt, zusje, dat klopt. Mm. We hebben altijd respect gehad, hè, pa? Ja. Hè? Ja. Als we zeiden, doe het zelf. Oh, mijn nieuwe jas ging eraan. Och, weet ik nog goed. Een sittard. Ik zei een keer tegen de mam, doe het zelf. Och, vader, daar komt de vlug op. Oh, het zit echt op het kamp. Oh. Ja. En ik had net een mooie jas gekregen van jullie. En die was zo mooi. En daar was ik zo blij mee. Ja. En een lange met... Ik vergeet het nooit meer. Met wit, met een bont. En als man die scheurde hem gepakt. De mes erin. Het mes erin. Daar ging mijn jas. Ja. Oh, vader.
Oh, dan werd jij ook nog met die mandarijnen. Ja. Ja, dan moesten wij inpakken. Ja. En jij ging ze verkopen. Ah, oh, wat mooi. Wat mooi. Dat was toch een mooie tijd, mooier als nou. Nou is het allemaal afgunst, haat en heet. Ze zitten allemaal met die telefoon, net als ik. Vroeger was het toch wat een gezelligheid. Ja. Nou weet je nog niet meer of dat de broers en zusters zet. Nee. Ja, is wel. Hè? God. Ja, vaderke. Klopt. Ja, dat klopt zeker. Het is allemaal haat en eet. Ik kan beter met een vreemde te doen hebben als mijn eigen familie. Ja, oh, als een man begon te mopperen, was ik de vlug op. Ja, dat weet ik. Ja. Ik weet nog dat als een man begon te mopperen, ja, dan konden we vluchten. Maar mijn kreeg ze niet te pakken. Ik was al te weg. En dan is een dikke, onze dikke, ook vader. En dan gooide een man met een klomp. Vroeger hadden ze die klompen. Ja. Als wij niet deugden. En dan gooiden ze die klomp en dan moesten ze altijd terugbrengen. Oh. Terugbrengen. Nee. En dan stond dan die raapte die klomp op. Nee, mammetje, niet doen, niet slaan, niet slaan. En dan kreeg hij ze als hij de klomp had gebruikt. Ja, dat weet ik. Ja, oh. Nee, ik was te slim af. Ik was altijd te slim af. Ja. En straf, als die ons straffen deden, 6 weken, het was altijd 6 weken straf. En dan gingen we naar pap, pap, we hebben straf. Ja, je weet wat die in de riek had gezegd, zei mam dan altijd. Ja. Jullie hebben straf. Ja, maar van ons mam mogen we. Ja, als die in de riek jullie laat, dan mogen jullie ook. Ja, ja. Ach, daar gingen we weer naar ons mam, want ons mam wist van niks. Ja. Mam, van ons pap mogen we op stap. Ja. Is die nou weer bezig, zegt ze. Laat die jullie begaan, moet ik jullie niet straffen? Ja, ja. Ja, dan gaat ook maar. En zo kregen wij de boel aan de gang. Dus, ja. En s'avonds zaten die bij mekaar. Ik snap het niet, Riek, zegt hij dan. Gij laat die jong weer gaan. Nee, gij is eens man. Hadden we ze weer gekloond, maar wij waren wel erbij. Ja. Ja. Ah, die was goed, die was goed. Ja, ja, dat is waar. Ah, vroeger. Dat weet ik ook nog. Weet jij dat ook nog? En met die klok terugdraaien, pap, van 12, van 1 naar 12. Ja. Weet jij dat ook nog? Dat we alle klokken in huis terug hadden gedraaid. Ja. Wij moesten om 12 uur thuis zijn. Ja. En wij alle klokken. Ik had toen van die banduels, die antieke. Ja. En nou, ik weet niet hoeveel dat er hongen. En elke keer sloegen die ping-pong, ping-pong. Oh. Ja. En toen hadden die klok nog op het nieuws. Ja. Oh, jongens. En dan, wij gingen op stap en we zeiden tegen elkaar. Wij zusters onder elkaar waren altijd samen. Ja. Onze Guus en de Zanna en ik. Kneeltje kwam later. En Kneeltje kwam later, hè? Ja. En dan zeiden wij altijd van gewoon die klok terugzetten. En ik en de Guus waren altijd de aanstichters, hè? Ja. De dikke niet, die sjouwde maar mee. Die dacht, als hun het mag doen, dat mag ik het ook. Ja. Hadden we alle klok, alles wat in huis hong, hadden we een uur teruggezet. Ja. En die vangde altijd de klok. Ja. Die leerde het niet. Nee. Oh. En toen zaten ze om 12 uur. Dan zaten ze voor de televisie. Het was 1 uur en dan kwamen wij aan. Hè, om 1 uur. Huh. En om 12 uur kregen die de klok. Och, dan hadden we het gevreten. Jullie zijn te laat. Nee, het is 12 uur, pap. Nee, zeiden ze. Het is al 1 uur. Deugen niet. Oh. En weet je nog, toen wij te laat kwamen en die fiets voor het huis de banden leeg lieten, ja. Hadden wij ons getrapeerd. Ja. Ja, wij zeiden toch, onze fiets had de band begeven in de stad. Ja. En hadden we het voor het huis gedaan. En jij hoorde ons, psst. Oh, die was goed. Ik heb dat nooit gedaan. Ik belde dat ik... Ja, wij wel, hè, wij wel. Oh, wij waren deugen niet, Kneeltje. Jij, nee. Jij had de bus altijd gemist, ja. Kwamen zo al. En jij? Ja. Jij was echt. Wat een streek, wel. Maar mooie herinneringen. Ja, we hebben echt mooie herinneringen thuis. En vroeger die banden nog aansteken. En dan ging het klap. Ja. Erappel in het vuur. Roosteren. Ja. Waren meer zwart als... Ja. Ah, vaderke. Oh. Ja. Maar mooi was die tijd, mooi. Toen was het nog mooi. En midden in de nacht kreeg hij ooit zijn kolder. En dan ging hij van Valkensweert weer ergens in Eindhoven staan. Of weet ik veel. En dan moesten wij het bed weer uit. En dan moesten we in de wagen staan de lampen vasthouden onder het rijden. Ja. Oh, god, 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 vader. Ja. Dat was wel een tijd. En nou? Nou? Oh, ja. Oh, ja, jij hebt altijd de bus gemist. Ja, dat klopt. Oh, op die tijd binnen. Niet op tijd binnen. Oeh, ja, de 6 weken straf. Maar wij hadden nooit geen 6 weken. Nee, je pap. Nee.
Zo de week daar gingen we weer weg. We hadden wel altijd wat. Ja. Of we gingen ze heel goed verzorgen. Ja, ook wel. Ja, pap. Oude pap mee, oud huis eruit de kar halen, hè, pap. Ja. Weet je nog dat ik met jullie mam in het ziekenhuis lag? Oh ja, dat weet ik ook nog. Ah, oh, Rikske. We hebben ook wel afgelachen, hè, meid. Ja. Jij bent zeker de jongste. Cornelia is de jongste, ja. Ik ben de middelste. Ja. Ja, ik ben de middelste, hè. Ja, ja. Kneeltje is 10 jaar jonger als ik, hè. Ja. God. Ja, die kon toen niet mee op stap in die tijd. En dan kreeg je een stempel, bij de Riva was dat vroeger in Biel. En dan kreeg je een stempel, dan moest je een knaak intree betalen. En die stempel die was nog vers. En dan gingen we die tegen iemand anders zijn hand houden. En dan komt hij er gratis in verder. Ja. Ja. Dat deden we kopiëren, hè. Dat deden we handen op elkaar en stempels. Ja. Oh ja, Riekske, dat weet ik ook. Ja, dat weten we wel. Echt wel. Oh, we hebben toch gelachen. Ja. Was toch een mooie tijd. En nou is alles... Ja. Was je bij ons thuis ook altijd de jongste. De jongste mocht alles. Die. Maar die zei, mam en pap, ik wil een renfiets. Dan kan ik naar Smarie toe fietsen. Dan hoeven jullie me niet meer te brengen, hè, pap. Weet je dan nog met die renfiets van Kneel? Ja. Ja. En Kneel, ja, die kwam vroeger altijd bij mij. Dat was een ramp. Was je weer te lui om te fietsen. Of ik moest hem tegemoet gaan, de helft van... De hele fietsen van bij mij uit, de Magdalenenstraat uit. Ja. Helemaal naar het kanaal. En dan was hij nog op dorplein, want dan kon ik hem nog gaan halen met zijn fiets. Want ik kon gewoon niet alleen fietsen. Nee. Ja. Dan rijden we iedere helft zitten tegen mij. Marie, als jij mee fietsen, dan rijden we de helft. Ja, ja Kneeltje. Ja. Uh-huh. Ja, maar... En als hij dan bij mij was, dan belden jullie weer op als hij naar huis ging. Want zaterdag zondag ging hij naar huis, hè. Ja. Zaterdag zondag moest hij naar Buul op stap. Dan moest hij naar huis. En dan zit hij... pap, mam, komen jullie maar al. Hup, dan lag de fiets weer achter in de kattenbak. Mm. Maar hij zou en moest in een renfiets, want dan was hij eerder bij mij. Ja. Oh, Kneeltje. Mm. Oh ja, oh god, vader, vroeger was het allemaal gezellig. Ja. Daar woon ik de mensen. Aha, met carnaval, met die vieren. Ah ja, maar ik ben als pap zijn oogappel. Ben jij Cornelia? Is pap jouw oogappel, pap? Is Cornelia? Dat weet ik niet meer. Wie is jouw oogappel? Ik weet. Dat is allemaal zo lang geleden. Ja, maar wie heb jij het liefste van de dochters? Hè? Wie trekt jou het meest naar het hart van de dochters? Nou. Hè? Nou. Ja. Jij. Ja. Ja, maar vroeger was Cornelia jouw oogappel, of niet? Ja, omdat de glenzen... Ja, de glenzen, maar je deugde ook de minste. Ja. Ja. En nou doet hij net of hij heilig was. Ja. Ja. Oh ja, dat weet ik ook nog met je carnaval, met je prins, ook de hoed van aftrok. Och, dat was ik al vergeten. Ja. Daar komt het carnaval vieren. Ach. Ah, wat ellende. Oh. Ja, ik en ons pap zijn twee duveltjes. Ja, dat zijn jullie ook. Ja. Ik ben een engeltje, hè, pap. Hè? Ja. Ik ben een engeltje. Ach, schattig. Ja. Ja, vroeger was dat toch een mooie tijd. Ja. Als je al die herinneringen ophaalt, pap. Ja. God. We hebben nou een saai leven. Ja. Oh. Stiekem roken, hè? Stiekem vrijen. Ja. Oh, vader. Dat was ook nog mooier ook nog. Ik vond het op die kamer altijd gezellig. Mm. Tegenover nou die burgers. Oh, nou moet er niet meer komen. Nee. Er zijn meer burgers bij die kampen bijgekomen. Die zijn nog erger als de kampers. Ja. Ja. Ik weet nog goed, ik was de eerste in Weert hier die samen ging wonen. Met een buitenlander. Ja. Och, vaderke toch. Oh. God. Oh. Was een schande. Schande. Ja. Schande, ja. Ja. Ik als eerste met een buitenlander. Hey. Mm-hmm. In die tijd van mij. Was een schande. Hè, pap? Ja. Ja. Mm-hmm. Mm-hmm. Ach ja. Dat is allemaal geweest. We hebben allemaal geleerd. Ik ben ook de eerste kraakster hier in Weert geweest. Ja. De eerste kraakster. Weet je dan ook hier? Ja. Dat je die flat hebt gekraakt voor me? Oh ja. Mm. Ja, dat weet ik. Ik was de eerste, hè? Ja. En de laatste. Ja. Oh, ik heb toch nog veel voor me gedaan, vader. Ja.
Je hebt daar nog veel van me gedaan. Je hebt met Bels weggehaald. Ja. Weet je dat nog? Met Milos? Dat kan wel. Met Milos, toen hebben jullie mijn spullen opgehaald. Ja, dat kan. En toen hebben jullie een flat voor me gekraakt op de Laurenburg. Ja. En daar heb ik ingezeten. Ja. Met mijn kaarsen en mijn jong. Mm-hmm. Dat klopt. Ja. Geen deur op slot. Oh, god. Ja. Ik heb toch ook wel meegemaakt in mijn leven. Zo, we zien kaars aan. Ja, heel die flat was goed. Heel die flat was goed. Ja. God. Mm-hmm. En Klootje kwam toen elke keer kaarsen brengen van de vuile soep. Die hadden toen toch je vuile soep. Ja. Ja, dat was wel mooi. Ja. Ik had geen licht. Ik moest licht hebben, dus alle kaarsen aan. Ik weet niet hoeveel kaarsen dat er in die flat stonden. Daar zouden ze me komen halen, de recherche. Ik zeg, dat is ook goed. En dan heb ik water en licht. Zit ik dreug en dan krijg ik eten van jullie. Zeg, kom maar halen. Ja. Hè, pap. Ja. Krant en alle zakken ingeschakeld. Ja. Je wordt je verbannen uit de familie. Ja, ik ben lang verbannen geweest uit de familie. Maar daar gaf ik toch niks om. Ik doe wat ik doe. Maar onze nauwe, die had lang op die stort gewerkt. Ja, die kwam 's morgens elke morgen bij mij in Bocholt. Bels en alles heb ik gezeten. Ja. Ja, ik ben lang niet thuis mogen komen, nee. De eerste keer dat ik weer thuis mocht komen, was hakken kindje. Oh nee, de eerste keer dat jullie me terugzagen was Erika geboren. Ja. Toen zijn jullie naar het ziekenhuis gekomen. Ja. Toen woog ik 40 kilo. Ja. Gaan we even naar mijn zusje. Ja, wens ze sterkte, Annie, hè. Ik hoop dat het goed met haar gaat. Ja? Doe dat, meisje. Geef ze maar een dikke knuffel van mij. Ja? Ja, ik was uit de familie Schandvlek, ja, 3 keer getrouwd, 3 verschillende jong, en wat was ik nog meer? Oh, de eerste die samen ging wonen. Groetjes aan mijn vader, krijgt de groetjes van Annie. Ja, krijg ze terug. En nou kruipen ze met iedereen bij elkaar, nou is het heel normaal. Ja. Alles mag nou, ja. Hè vader? Ja. Is echt niet normaal. Nee. Maar die burgers die nou bij die kampers zijn gekomen, hè, die zijn veel erger als die kampers zelf, hè? Ja, dat weet ik. Veel erger. Er zitten ook bij die buitenlanders, ja. Ja. Dat is echt. En dat geeft niks, dat is allemaal mensen. Maar ja. Ik was de eerste die erbij zat. En schandvlek. Was ik. Ja, ik geef er niks op. Ik heb er wel een mooi kindje van overgehouden. Hop. Erika. Ja. Jij is nou dood. Dus. Inderdaad, ja, Purikske. Hè, dat klopt. Alles wat je hier doet, kijken ze gewoon of je naar mijn gehoor bent. Nee. Ja. Maar wij blijven lekker onszelf, hè, meid? Hè? Kampersbloed gaat er toch niet uit? Nee, dat gaat er niet uit. Nee. Al 150 jaar in een huis. Ik blijf en ben een kamper en daar ben ik trots op. En mijn verleden heb ik ook geen spijt van. Nee. Dat moeten veel mensen nog eens nadoen. Mooi toch, of niet Claudia? He? Zekers. We blijven hoe dat we zijn. Hè? Of nou van alles zijn. Hè? Ik mag iedereen. Of het nou homo's zijn, buitenlanders, alles. Alles is bij mij een mens. Geel, zwart. Asielzoekers, alles. Ja. Ja, schelden doe ik niet, hè? Schelden doe ik niet, hè, Prut? Nee. Schelden, dat zit bij ons niet en dat hebben we nooit geleerd. Ja, nee. Papa en mam hebben altijd gezegd, je mag die vieze woorden niet zeggen. Mijn moeder is gewoon gestorven. Ja. Dus, hè, pap? Ja, wij zijn ook de eerste die eigenlijk nooit schelden, of wel, met die woorden, hè? Nee. Ik krijg het nog niet eens uit mijn mond. Ja. Boh. Nee. Ik heb... Jij hebt ook nooit gescholden. Vroeger heb ik nooit in mijn huis gescholden. Nee, en zijn mam ook niet. Echt niet. Nee. Nog nooit, hè, papa. Nee. Toen hadden we nog respect voor de mensen. Wij moesten tegen oudere mensen zeggen altijd tante. Ja. Tante en oma. Oma. Ja. Ja, toen was het. Ook al waren het geen tantes en oma's, wij zijn je tante en oma. Ja. Ja. Maar.
Wat, pap? Ik wil daar... Wacht. Ja? Ja, vroeger deden we nog wel eens buurten bij andere mensen. Ook, ja, die ook in de waren zaten. Maar dat doen we dan, maar die bergen is niet te doen. Hè? Nee, ook nee, vader. Dan krijg je nog geen kom water. Nee. Dan zitten we hier binnen en dan hebben we nog niks gedronken. Ja. Mm. Dat is echt. Ik heb ooit gedaan. Of je gaat iets kopen bij de mensen. Kom er van zover, 2 uur rijden. Ja. En ze wagen nog niet even gaan zitten en moet je wat drinken. Ja. God, God, God. En bij ons bellen ze aan en we zeggen al, moet koffie? Ja. Ja. Echt erg. Mm. Ja. Dan zeggen we al, moet koffie? Ja. Nee. Dat is toch heel anders ons leven. Wij zijn lijken meer op buitenlanders. Die zijn ook gastvrij. Ja, buitenlanders zijn ook gastvrij, vader. Dus mee eten, mee drinken, al alles. Ja, dat is zo. Dat is. En dan zeggen ze wat ze willen. Ja. Ja. Zo, daar ben ik weer. Ik had telefoon. Eh? Ik had telefoon. Hmm. Dat is, ja, dat is zeker. Echt wel. Dat is tegenwoordig een heel anders gesprek. Dus werd te zieken hier, hè, pap? En Nick. Hè? En Nick. Nicky, dat weet ik niet, hè. Dat weet ik niet. Ik zie niks meer, vader. Nee. Nee, die is werken. Die is werken. Mm. Oh ja. Mm. Ja, papi. Mm. Papi loopt toch niet zo snel. Ja, dat is maar een klein huisje waar niks zit. Ja, ja, dat is in een klomp grond. Dat is in een klomp grond. Ik ben een paar keer geweest. Ja. Ach ja, vaderke. Hm? Ik ga sluiten. Het was weer gezellig. Even oude herinneringen. Oh, die je kijkt. Ja. Oude herinneringen op alle vader. Mm. Dat is mooier als nou. Nou, we hebben toch geen herinneringen. Nee. Nee. Nou stonden de mensen dood. Ja, vroeger konden de deur open laten staan. Van achter een vuur. Ja. Touwen de brievenbus. God, God. Ik ga even naar de winkel. Doei poes, doei poes. Winkels, hè? Ja. Ja, fijn dat je kijkt, het meisje. He? Mok er wat van, hè? En we blijven onszelf, hè, Prut? Jazeker. Ja. Doei. Doei allemaal. Groetjes.